De rechtbank in Utrecht heeft dinsdag het faillissement uitgesproken van damesmodeketen Witteveen. De winkels in Schravenzande en Naaldwijk waren woensdag gewoon nog open. Het personeel krijgt veel belletjes van verontruste klanten, maar weet verder weinig. De webshop van Witteveen ligt er wel uit. De winkel verkoopt dameskleding voor de doelgroep 40+. Er werken zo'n 400 mensen.